Veenhoop-festival. Maar waar de Bob? Dat gaan we jou testen. Ik krijg mijn eerste bierkop, dat sowieso. Oh. Maar bier telt net maar uit. Dus mijn berenburger, ik weet het hoe weer die valt. Sling je niet maar even lekker om, jongen. Rik je boven op, dus kijk. In 1, in 2. Je houdt 0,0 on, maar ik had al mijn vermoedens dat het net klopt. Doe zei dus dat de Bob is, toch? Ja, dat is zo goed. Dit is net goed. En net goed. Nee. Dat valt mij dan. Oh, dit is stevig dronkenschap, zijn ze. Nee, nou. Wie ben je hier op zoek naar de Bob? Ja. Want wie man nog naar huis? Oh, dan mag Momian op best de eerste. Wie zie je nou een Bob? Ja? Ja, dan moet je wat uitbrengen. Ja. Ja maar, blazen. Die gaat er 4, 4, 3, 2, nog heel even. Oh, eruit. Ja, je houdt op dat je een biertje te volop had. Marien of een peer? Dit wordt gewoon op de fiets. Ja, dat wordt denk ik eerder een taxi bel je, maar... Dat is de man. 0,10. Dat is de man. Even een goede hap lucht. Ja. Oh. Even zetten. Ja. Nee, du kent. Nee, ik merk het. Dit vertrouwen we net. Beetje snel erop. Echt met? Nee, wie ziet je verder naar je bol?